The subject of today's session is a combination of the end of Isaiah chapter 14 and Isaiah chapter 15. Vanavond zullen we gaan behandelen een combinatie van het laatste stuk van Jesaja 14 en Jesaja hoofdstuk 15. Now, I must admit that the combination of these two is a bit arbitrary. En deze combinatie is een beetje, ja, opmerkelijk. Indeed, these are two passages that are very justifiably in different chapters, because they really are quite independent of one another. En deze twee profetieën leunen op elkaar, maar ze worden ook behandeld verder in Jesaja. Toch doen ze er wel toe. As we have noted, we are presently in the midst of the prophecies that are introduced in Isaiah, in the Hebrew, as masa, usually translated as burden. Prophecies here are indeed not only difficult, but in general, very tough prophecies. En we hebben het al eerder opgemerkt dat wij in het midden zitten van bepaalde profetieën. En ze worden in het Hebreeuws aangegeven als masa en in het Engels als een burden. En het is bij ons vertaald als een godspraak, maar met een bepaalde intentie. Het moet gezegd worden. Er ligt een bepaalde zwaarte in de profetieën. So, on the one hand, we couldn't really combine the end of chapter 14 with chapters 13 and the rest of 14. Dus we kunnen eigenlijk dit laatste stukje van hoofdstuk 14 niet echt combineren met de rest van hoofdstuk 14. Because as we noted in our discussion of chapter 13 and also chapter 14, we are describing in these passages the burden of Babylon combined with the breaking of Assyria, and in the final verses of chapter 14 we're speaking of Philistia. En in hoofdstuk 13 en hoofdstuk 14 wordt juist besproken, en wij hebben dat al behandeld, dat gaat eigenlijk over de profetieën over Babel en ook een stuk over Assyrië. En het laatste stukje van hoofdstuk 14 gaat dan over Philistia. So indeed, this is the subject of the final five verses of chapter 14, the burden of Philistia. Dus we gaan het hebben inderdaad over de godspraak die is uitgesproken, het laatste stuk van hoofdstuk 14, de profetie die is over uitgesproken over Philistia. What has this to do with chapter 15, you may ask? En je kan je afvragen, wat heeft dit dan te maken met hoofdstuk 15? Kun je je afvragen? Obviously that's a question we're going to have to try to answer, but the simple, straightforward answer would have to be nothing. En we zullen proberen deze vraag te beantwoorden, maar het makkelijkste antwoord wat ik nu kan geven is dat ze eigenlijk niks met elkaar te maken hebben. Indeed, it is much easier to connect chapter 15 with chapter 16. Het is eigenlijk veel gemakkelijker om hoofdstuk 15 en hoofdstuk 16 met elkaar te combineren. As we shall be seeing, chapters 15 and 16 pertain to Moab. Want hoofdstuk 15 en 16 zijn helemaal gewijd aan Moab. Now, of course, as we've noted, the division of the books of the Bible into chapters, with the exception of the Psalms and of Lamentations, is relatively late and not especially authoritative. Maar zoals we weten inderdaad, dat de hoofdstukken zo die zijn ingedeeld in de Bijbel, er zijn de uitzonderingen, zoals bijvoorbeeld in de Psalmen, daar hebben wij ons niet echt aan te houden. Die zijn later ingevoegd. Maybe if we were making the division, we would keep chapters 15 and 16 as one single unit, because it is again entirely about Moab. Als we nu misschien een indeling zouden maken, zouden we juist misschien hoofdstuk 15 en 16 bij elkaar voegen als zijnde één hoofdstuk, want het gaat allebei over Moab.
At the risk of dwelling on technicalities, I think the reason that we don't combine them into one chapter is very simply because it would make for a very long chapter. En waarom ze wel opgesplitst zijn in twee hoofdstukken, is misschien omdat het anders een heel erg lang hoofdstuk zou worden. En dat geldt ook voor andere Bijbelgedeelten. Dus vandaar de indelingen in hoofdstukken. And indeed, several of these burden prophecies span two chapters because many of them are fairly long and detailed. En de meesten inderdaad van de profetieën die zijn uitgesproken, ook in Jesaja, zijn heel gedetailleerd. En dat maakt ook de hoofdstukken extra lang. Ze zijn heel precies. We are dividing the burden of Moab into these two discussions. We're only discussing chapter 15 today and we'll leave chapter 16 for next time. We zullen vandaag alleen hoofdstuk 15 gaan behandelen over de profetie van Moab. En hoofdstuk 16 zal de volgende keer aan bod komen. Both because discussing them both together would be very long. And because chapter 15 really is a self-contained component of the burden of Moab. Ook omdat het anders allemaal veel te lang zou duren om alles te behandelen. Maar hoofdstuk 15 kun je toch ook wel apart behandelen, zeg maar, van hoofdstuk 16. Dus vandaar dat we daar toch voor gekozen hebben. In any case, starting a new chapter, the beginning of chapter 15, makes perfect sense. Want eigenlijk juist om hoofdstuk 15 als een nieuwe hoofdstuk te starten, maakt het eigenlijk wel uit. Het doet er wel toe. Not starting a new chapter in chapter 14, verse 28, is much more difficult to defend. Want waarom wordt bijvoorbeeld, daar beginnen we zo direct mee te lezen, in hoofdstuk 14, vers 28, waarom wordt daar niet begonnen met een apart hoofdstuk, terwijl in hoofdstuk 15 juist wel? Because again, with these words, we begin something entirely new. The burden of Philistia. Omdat we inderdaad ook bij vers 28 zullen zien dat we met een nieuw onderwerp zullen beginnen. So it's on that note, again, merely explaining the technicalities of why we're discussing the end of chapter 14 together with chapter 15 that we embark upon our discussion. Dus waarom zullen we inderdaad aparte hoofdstukken, lijkt het wel, gaan behandelen in één sessie vanavond, het einde van hoofdstuk 14 en hoofdstuk 15, dus zo genoemd. Inevitably, we'll focus upon the two components separately, but we will try to understand why they are adjacent to one another. En wij zullen juist ook benadrukken in deze sessie de overeenkomsten tussen beide profetieën. Waarom ze enerzijds dus apart zijn, maar toch zijn er veel overeenkomsten tussen beide. So, it is on that note then, that we begin the burden of Philistia. Dus we beginnen met de profetie en de godspraak over Philistia. Verse 28. In the year that King Achaz died, was this burden. Vers 28. In het sterfjaar van koning Achaz kwam deze godspraak. We should note that this is the only one of the prophecies that are considered the burdens in Isaiah, in which we're given a specific date. En we moeten opmerken dat juist in dit stuk juist een speciale datum ook lijkt worden te liggen. En dat is wel opmerkelijk, dat zien we niet zo vaak terug. But the relevance of the date becomes clear when we consider the message to Philistia. En juist omdat het sterfjaar dus genoemd is, kunnen we ook zeggen wanneer deze profetie is uitgesproken, zeg maar. En dat maakt het wel opmerkelijker allemaal. In verse 29, rejoice not, O Philistia, all of thee, because the rod that smote you is broken. For out of the serpent's root shall go forth a basilisk, and his fruit shall be a flying serpent.
Vers 29 lezen we dan: verheugt u niet, gij gans Filistea, omdat de roede die u sloeg verbroken is. Want uit de wortel der slang zal een adder voortkomen en haar vrucht zal een vliegende draak zijn. Now, when we consider this symbolism of the rod that smote you being broken. Dan gaan we eerst kijken naar de zin: verheug u niet, gij gans Filistea, omdat de roede die u sloeg is verbroken. Wat betekent dat? So of course, on the one hand, we might note a little bit of an association with an earlier message that we saw in chapter 14. In chapter 14 of Isaiah, indeed in verse 5. En dit moeten we even vergelijken met vers 5 van hoofdstuk 14, want het heeft connecties met elkaar. En dan begrijpen we deze zin ook beter. Now, there it is that God has broken the staff of the wicked, the rod of the rulers. Daar lezen we in vers 5 van hoofdstuk 14 van Jesaja: de Heere heeft de stok der goddelozen verbroken, de scepter der heersers. But here, of course, it's not the oppressors whose rod is broken. It is rather referring to Achaz, the king of Judah, and Judah, who is broken because of the death of its king. Maar de overeenstemming is er dus wel, maar het is ook weer anders, want in hoofdstuk of in vers 5 wordt gezegd dat de stok van de goddelozen verbroken is. En in vers 29 lijkt het juist erop dat die tekst slaat op koning Achaz, die overleden is, en dat is de koning van Juda. Daardoor lijkt het dat Juda gebroken is in rouw. Ja, yeah, there is a tantalizing irony in making it seem as if Achaz was such a terrible threat to the Philistines. Het kan natuurlijk ook zo zijn dat koning Achaz inderdaad toch wel een bepaalde druk uitoefende op de Filistijnen en dat ze zich daardoor zouden kunnen verheugen. In point of fact, he wasn't. Maar het was niet zo. Hij legde dus geen druk. Hij was niet vervelend en het maakte de Filistijnen niet extra zwaar. Dat was niet zo. Indeed, on the contrary, we read in the second book of Chronicles, chapter 28, about the reign of King Achaz. En het is eigenlijk meer het tegenovergestelde juist, want dat kunnen we lezen in 2 Kronieken 28. Daar wordt beschreven de regering van koning Achaz. First, we should note what inevitably is the context, because the Bible isn't the history book. The Bible is giving us a spiritual history. En natuurlijk moeten we wel opmerken dat de Bijbel niet alleen een historisch boek is, maar het is vooral een historisch geestelijk boek. The way Achaz is introduced, the beginning of the second book of Chronicles, chapter 28, is as the wicked king that he was. Want zoals we in 2 Kronieken 28 aan het begin van het hoofdstuk kunnen lezen, is dat koning Achaz daar wordt beschreven als een goddeloze koning. The spiritual indictment that he did not what was upright in the eyes of God, like David his father. Vers 1 lezen we dan: hij deed niet wat recht is in de ogen des Heeren, zoals zijn vader David. And by consequence of his spiritual deficiencies, he also had political deficiencies. He was not victorious against his enemies. En zoals hij geestelijk niet in overwinning wandelde, omdat hij God niet gehoorzaamde, was hij ook op politiek vlak niet een overwinnende koning. Het was niet een sterke koning, en dat heeft misschien ook met elkaar te maken. And so in a fairly long and detailed list of military disasters, we read in verse 18 about the Philistines. En we kijken nog steeds naar 2 Kronieken, hoofdstuk 28. Daar staat een hele opvoering of een hele lijst van alle veldslagen die hij heeft ondernomen en die helemaal niet zo goed waren afgelopen allemaal. In vers 18 wordt dan iets beschreven over de Filistijnen. The Philistines also had invaded the cities of the lowland and of the south of Judah,
and had taken Beth Shemesh and Ayalon and Gederoth and Socha with the towns thereof, and Timnah with the towns thereof, Gimzo also in the towns thereof, and they dwelt there, the Philistines dwelt there. We lezen in vers 18. En de Filistijnen hadden een overval gedaan op de steden van de laagte en van het zuiderland van Juda. Ze hadden Bet-Shemes, Ayalon, Gederot, Soko en zijn onderhorige plaatsen, Timna en zijn onderhorige plaatsen, Gimso en zijn onderhorige plaatsen ingenomen en zich daar gevestigd. Dus de Filistijnen waren heel succesvol en die hadden zich gevestigd in die steden. Why? As we read in verse 19, you know, there's a popular English expression, a very odious expression, that might makes right. Well, in the Bible, right is often what makes might. En in het Engels komt er een uitdrukking voor, zoals het recht moet zegevieren, het recht zijn beloop laat, is daar een vertaling, zeg maar. In het Nederlands is wat lastiger, maar right en might, dat lijkt op elkaar. En dat zie je in de Engelse vertaling wel terug, maar in de Nederlandse vertaling komt dat niet sterk naar voren. In verse 19 we read, God brought Judah low because of Ahaz, king of Israel, for he had cast away restraint in Judah and had acted treacherously against God. Vers 19 lezen we, want de Heere vernederde Juda om Ahaz, de koning van Israël, daar deze de tuchteloosheid in Juda bevorderd had en zeer ontrouw geworden was jegens de Heere. So of course to that extent, the obvious question we need to ask is, rejoice not, O Philistia, because the rod that smote you is broken. Ahaz didn't smite the Philistines. The Philistines smote Ahaz. Dus in dit opzicht kijken we even terug naar vers 29 in Jesaja. Verheug u niet, dat slaat dus niet op Ahaz, want hij heeft het dus de Filistijnen niet zwaar gemaakt. Het was eerder andersom. De Filistijnen verheugden zich juist over het feit dat het een zwakke koning was en dat ze heel veel hebben kunnen innemen onder zijn regering. Well, we could propose a number of possibilities here. Either that, as is usually the case, the aggressor claimed that it was victims. So the Philistines, even though they were attacking, claimed that Ahaz had attacked them. En het kan natuurlijk zo zijn dat de Filistijnen juist zich verheugden over het feit van, nou ja, ze kunnen natuurlijk gezegd hebben van, Ahaz heeft ons aangevallen en toen hebben wij teruggeslagen. En zodoende zijn ze in het bezit gekomen van de steden. Maar dat was natuurlijk niet zo. Maar dat gebeurt wel eens vaker in oorlogstijd. It could be a more general statement regarding the kings of the house of David, we'll return to this point shortly, who had been the rod smiting the Philistines for generations. En het kan natuurlijk ook een algemene uitspraak zijn over de Filistijnen, want de generaties ervoor, zeg maar, vanaf koning David, hebben heel veel koningen die dan afstammelingen van David waren, hebben het juist de Filistijnen erg moeilijk gemaakt en ze hebben ze echt wel verbroken. Dus het kan ook een algemene uitspraak zijn. And perhaps more specifically, it could be that what the prophet means here is rejoice not. Don't keep on rejoicing over your victories against Ahaz, because once again, Judah will be ascendant, that out of the serpent's root shall go forth a basilisk, referring to King Hezekiah, and his fruit shall be a flying serpent. Zo, dus dan kan je het ook zo lezen dat inderdaad de Filistijnen wordt opgeroepen om zich niet te verheugen, omdat de stok, zeg maar, of de roede van Ahaz en van Juda zeker niet verbroken is. Want, dan gaat het verder, want uit de wortel de slang zal een adder voorkomen en haar vrucht zal een vliegende draak zijn. En daar zit ook een verwijzing aan naar de profeet Ezechiël, die hetzelfde ongeveer zegt. And indeed, we read regarding the reign of Ahaz's son, the righteous King Hezekiah, King Chizkiyahu, that he was indeed victorious against the Philistines.
En we weten ook inderdaad dat zijn zoon van Achaz, koning Hiskia, is geweest. En hij was een rechtvaardige koning. En hij heeft de Filistijnen erg moeilijk gemaakt. Hij is erg overwinnelijk over hen heeft hij geregeerd. In the second book of Kings, in chapter 18, we read of his kingship. And in verse 3, we are told explicitly, he did that which was upright in the eyes of God, according to all that David his father had done. En in 2 Koningen 18 vers 3, daar wordt de regering van koning Hiskia beschreven. En daar staat, hij deed wat recht is in de ogen des Heeren geheer, zoals zijn vader David gedaan had. And as part of the list of his consequent successes, we read in verse 8, he smote the Philistines unto Gaza and the borders thereof, from the tower of the watchmen to the fortified city. In vers 8 van het hoofdstuk in Koningen lezen we dan, hij verwoestte de Filistijnen, hij versloeg de Filistijnen tot aan Gaza en verwoestte het gebied ervan, van de wachttoren af tot de versterkte stad toe. And indeed then, when we consider the continuation of the words of Isaiah at the end of chapter 14, when in verse 30 we read, and the firstborn of the poor shall feed, referring to the successes of the poor against the dominant Philistines. On the one hand, we could understand this as referring to Israel generally. En dan lezen we in vers 30, dan wijden de eerstgeborenen zich der geringen en de armen legerden zich veilig. En dat gaat dan inderdaad over de spraak, Godspraak, dat de arme mensen, of de gewone Israëlieten, zullen zegevieren, zeg maar, over de Filistijnen of waar ze hebben gewoond. Dus ze moeten zich niet te veel in het hoofd halen. That is, that Israel is called by God his firstborn. We remember from Exodus when Moses is bidden to speak to Pharaoh by God in Exodus chapter 4, verse 22, you shall say unto Pharaoh, thus says God, Israel is my firstborn son. En dat eerstgeborene, dan wijden de eerstgeborenen der geringen zich, de eerstgeborenen, in vers 30, dat slaat op het volk Israël. Want Israël is de eerstgeborene van God. Dat staat ook geschreven in Exodus 4, vers 22, wanneer Mozes naar de farao gaat. En hij zegt dan al zo van, laat de eerstgeborene van God gaan. Mijn volk, zeg maar, mijn eerstgeborene. Alternatively, the firstborn may be in an expanded sense, the firstborn of whom we read in Psalms, in Psalm 89, in verse 28. En de eerstgeborene wordt ook eens beschreven in Psalm 98, vers 22, of 89, sorry. I also will appoint him firstborn, the highest of the kings of the earth. In Psalm 89, in verse 28. Oh ja, Psalm 89, vers 28. Ik had het even verkeerd misschien gezegd. Ik zei 22, het is dus vers 28. Ja, ik zal hem tot een eerstgeborene stellen. And in the continuation, it becomes very clear, we're speaking about King David, but by extension, King David's descendants as well, up to and including the Messiah. En dit gaat dan vooral, dit slaat vooral ook op de koning David, maar ook zijn nakomelingen. En trek je dan door, dan gaat het natuurlijk ook over de Messias. And it is undoubtedly, in that expansive sense, considering what ultimately will be the fate of the Philistines, that we read in the continuation of verse 30, I will kill your root with famine and your remnant shall be slain.
Want wat zal er dan gebeuren? Kijken we verder naar vers 30 in Jesaja. Wat zal er gebeuren met de Filistijnen op den duur? Maar u wortelt, doe ik van honger sterven en uw overblijfsel zal hij doden. And indeed, beyond the smiting that will be inflicted by Judah, in verse 31, howl, O gate, cry, O city, melt away, O Philistia, or Philistia has melted, all of you, for there comes a smoke out of the north, and there is no straggler in his ranks. En dat lezen we ook verder in vers 31, hoe de Filistijnen zullen worden verslagen. Jammer, gij poort, schreeuw gij, stad, sidder, gij gans Filistea, want uit het noorden komt de rook, en in de gelederen blijft niemand achter. After the Assyrian conquest, Philistia essentially ceased to exist. Dus na Assyrië is het net zoals bij de Filistijnen, zij zullen ophouden te bestaan. The smoke that came from the north. Uit het noorden komt de rook. And in culmination, in verse 32, what then shall one answer the messengers of the nation? That God has founded Zion, and in her shall the poor of his people take refuge. Dan lezen we in vers 32, wat zal men dan de gezanten des volks antwoorden, dat de Heere Sion gegrondvest heeft, en dat daarin de ellendigen van zijn volk zullen schuilen? One can't help but note, of course, the seeming disconnect between the verses of destruction that we read through verse 31 and this promise of restoration of Zion in verse 32. En het is opmerkelijk dat hier dus inderdaad tussen 31 en vers 32 de vernietiging van de Filistijnen wordt beschreven. En ook juist het grondvesten van Sion, dat blijft bestaan. In particular when one considers that verse 32 seems to be describing a far more remote and tranquil scene than the circumstances in which Philistia was destroyed. Want in vers 32 wordt eigenlijk beschreven het tegenovergestelde: als de Filistijnen zijn vernietigd, zeg maar, dan zal Gods volk veilig wonen. Dus een tegenovergesteld principe: de een wordt vernietigd, de ander zal herstellen. I'd like to return to that point a little bit later. Ik hoop later nog even bij op dit stuk terug te komen. In considering what inevitably is part of our challenge in trying to understand what altogether we are to make of this prophecy and its inclusion here, namely, why all this matters to us. Want we moeten natuurlijk ook nog straks het daarover hebben wat ertoe doet voor ons, waarom het belangrijk is om zo'n profetie te lezen en ter harte te nemen, waarom het belangrijk is voor ons sowieso. Before we do, I'd like to consider the second half of our discussion today, which of course pertains to the burden of Moab, part one. Maar we gaan eerst even kijken naar de profetie of de godspraak die is uitgesproken over Moab, het eerste deel daarvan. And so we read at the beginning of chapter 15, the burden of Moab, for in the night that Ar of Moab is spoiled, he is silenced, for in the night that Kir of Moab is spoiled, he is silenced. We lezen daar vers 1 van hoofdstuk 15, de godspraak over Moab. Waarlijk, in de nacht is Ar Moab verwoest, verdelgd. Waarlijk, in de nacht is Kir Moab verwoest, verdelgd. And what follows is a song of lamentation. He has gone up to the temple, to Dibon, to the high places to weep, unto Nebo, unto Medeba. Moab howls, on all their heads is baldness, every beard is shaven.
En wat vervolgens beschreven wordt, is een grote klaagzang over hoe men reageert als Moab vernietigd wordt. Men gaat op naar de tempel, Dibon naar de hoogten om te wenen. And so indeed the theme continues. In order to save time, we won't read all the verses within, but there is a very detailed description of the howling and the weeping and the crying. Wij gaan niet elk vers hiervan lezen, maar het is een gedetailleerd verslag over hoe er wordt gerouwd, geklaagd en gehuild, zeg maar, over wat er gebeurt als Moab wordt vernietigd en als God dus zijn rechtspraak doet gelden. Perhaps most movingly and perhaps most surprisingly, the weeping of the prophet over the destruction of Moab. En misschien het opmerkelijke in dit stuk is juist het hart en het schreeuwen en het huilen van de profeet zelf, als hij ziet in het gezicht hoe Moab wordt vernietigd, hoe hij zelf dan beroerd wordt diep in zijn hart. In verse 5, my heart cries out for Moab, for her bars unto Tsoar as a heifer of 3 years old, or third born heifer, for by the ascent of Luith, with weeping they go up, and the prophet himself is weeping with them. They raise up a cry of destruction. En dan lezen we in vers 5. Mijn hart schreeuwt om Moab. Zijn vluchtelingen zijn al bij Soar, Eklat Selisha. Ja, de helling van Luchit gaat men al wenende op. Ook op de weg van Gorenaim heft men een noodgeschrei aan. En de profeet ziet dus al dat schreeuwen en dat huilen en het klagen. En hij doet daar dus aan mee in zijn hart. Now, this obviously isn't because the prophet is mourning the loss of the righteous Moab. He's not talking about a righteous Moab, nor indeed did one exist. En het is niet zo dat juist hij zo bewogen is en het in zijn hart zo diep raakt, omdat een rechtvaardig volk sterft, want Moab is gewoon niet rechtvaardig geweest. Dat is dus niet aan de orde. In verse 7, although the translation is subject to different alternatives, we read, because of the many things they did, and that which they have laid up their appointed territory, shall carry away to the brook of the willows. En we lezen dan in vers 7, daarom dragen zij over de Wilgenbeek wat zij gespaard en bewaard hebben. En deze zin is een beetje discutabel, zeg maar, in de vertaling vanuit het Hebreeuws. So again, because of the many things they did, they're being punished for what they had committed that earned for them this destruction. En het is dus inderdaad zo dat God een rechtspraak uitvoert, want ze hebben erge dingen gedaan. En daarom worden zij geslagen en vernietigd. Het is dus wel zo dat het in Gods ogen verdiend is. Het is niet zomaar. And to that extent then, when we read in the last two verses of the prophecy of the utter destruction that is visited upon Moab, on some plane, we can't help but say they deserved it. En ook in de laatste versen wordt er iets beschreven. En wij kunnen alleen maar zeggen, ja, ze hebben het wel verdiend, maar toch. So why then is the prophet in mourning? Want waarom is de profeet dan toch zo diep geraakt en in rouw door wat hij ziet over wat over Moab wordt voltrokken? And this too, of course, is a question to which we need to return in what follows. En om dit beter te kunnen begrijpen, moeten we toch even terugzien op het andere wat nu zal volgen. You know, one of the grave difficulties in our understanding these two burdens, these two prophecies of destruction with respect to Philistia and with respect to Moab, is we read a lot about the destruction, we don't read about what earned for them this destruction.
Want wat overeenkomt tussen beide hoofdstukjes wat we hebben gelezen, beide stukken, en misschien om iets te begrijpen van wat wij precies hebben gelezen, is dat beide, wordt dus beschreven hoe beide de Filistijnen, maar ook Moab, zullen worden vernietigd en geslagen. Maar de reden waarom zij zo geslagen worden, dat staat er eigenlijk niet echt expliciet in vermeld. Well, we don't read what brought upon them this destruction here. It is, we don't read about it in Isaiah chapters 14 and 15. Het is zo, natuurlijk, dat wij hier de reden waarom ze zo geslagen worden niet lezen. Maar dat wil niet zeggen dat het niet vermeld is. But undoubtedly the prophet expected us to know what else we should recall from elsewhere in the Bible. Maar de profeet gaat er ook van uit dat diegene die dit leest ook bekend is met de geschriften van de Bijbel. And indeed we read amply about both the Philistines and the Moabites elsewhere in the Bible. Want wij lezen op verschillende plaatsen in de Bijbel over zowel de Filistijnen als ook het over het volk van Moab. Let's do a very, very quick review. We doen even een kort en snel onderzoek. We read about the Philistines first and at length in Genesis chapter 20. We'll begin with the Philistines because after all, that was the first burden here. We beginnen even met het kijken en het nazoeken van de Filistijnen, juist omdat we dat het eerste hebben behandeld. En we beginnen bij Genesis 20. There we read of Abraham with Sarah journeying and dwelling in Gerar. En dan lezen wij hoe Abraham en Sarah, zijn vrouw, als vreemdelingen vertoefden in het gebied van Gerar. Gerar, as emerges very clearly in the continuation, is the center, the focal point of the Philistines. En zoals we verder zullen lezen, is Gerar het middelpunt, het centrum een beetje van de Filistijnen. And Abraham describes Sarah as his sister. En Abraham zegt dan inderdaad ook daar dat zij zijn zuster is, Sarah. As he justifies himself afterward, because he expected that the morality and ethics of the Philistines was such that if they would have heard that Sarah was Abraham's wife, they wouldn't have seized her and had relations with a married woman. They would first have killed him so that she would be a widow. En Abraham verontschuldigt zich later eigenlijk, als hij zegt waarom hij dan heeft gezegd dat Sarah zijn zus is. Want hij dacht inderdaad dat er daar bij de Filistijnen geen vreze gods was in de plaats. En dat lezen we in vers 11 onder andere. En daarom zei hij dus van God, ze heeft mijn zus. Want hij was bang dat zij hem zouden doden en dat Sarah zo weduwe zou worden. There is after all a profound irony in this mode of behavior, that on the one hand they again would not have considered taking a married woman, but they wouldn't have felt disturbed at the prospect of murdering her husband. At least that's what Abraham anticipates. Dus eigenlijk zit er een ironisch verhaal in en een vertelling in dit verhaal, zeg maar. Want Abraham is er dus van overtuigd dat ze hem zouden doden en hij is er ook van overtuigd dat ze niet een getrouwde vrouw, daar is hij van overtuigd dat ze die dus rustig zouden ontvoeren, ondanks dat zij getrouwd zou zijn. And we read in Genesis chapter 20 of God coming to the king of Gerar, to Abimelech, not in prophecy, but perhaps in a lower level of revelation. We won't get into the details right now, but in any case, in warning him after he has taken Sarah as his wife, that you shall die because the woman who you have taken is a man's wife. En Abimelech, dat lezen we aan het begin van het hoofdstuk van 20, we gaan er niet te diep op in. God bezoekt Abimelech.
Niet in een visioen of zo, maar waarschijnlijk gewoon in een droom. Dus iets van een lager niveau. Maar hij waarschuwt Abimelech wel om Sarah niet tot zijn vrouw te nemen. Abimelech protests that what he did in the simplicity of his heart and in the innocence of his hands, because he didn't know. Maar Abimelech verontschuldigt zich ook, want hij heeft het gedaan met een oprecht hart en hij is schoon van handen. And you know, there is a subtle but glaring point that God makes to him in response, that I know that what you did in the simplicity of your heart. He doesn't say that what you did in the innocence of your hands. En hier is een mooi vers beschreven. Dat zien we dan in vers 6. Want Abimelech verontschuldigt zich dus. Hij heeft het allemaal in onschuld gehandeld, zegt hij tegenover God. En God zeide tot hem in de droom, ik weet ook dat gij het in onschuld uw hartens gedaan hebt. Maar hij gaat er dus niet van uit, hè, dat zegt hij niet. Niet dat hij onschuldig is of in reinheid van handen, wat in vers 5 wel genoemd wordt als Abimelech zichzelf verdedigt ten opzichte van God. Dus dat is een opmerkelijke detail. Let's continue in our survey. In the following chapter in Genesis, in chapter 21, Abimelech comes to make a covenant with Abraham. En we kijken nu verder in onze zoektocht. Dan gaan we zien naar hoofdstuk 21 van Genesis. Dan gaat Abimelech, die gaat op bezoek bij Abraham. Now, first point that we should note in Abimelech coming to Abraham to make this covenant is in chapter 21, verse 22, he says, God is with you in all that you do. Abimelech is a believer. Abimelech gaat dus in hoofdstuk 21 naar Abraham toe om een verbond met hem te sluiten. En het is opmerkelijk wat hij dan zegt tegen Abraham. God is met u in alles wat hij doet. En dat is opmerkelijk, want Abimelech geeft dan blijk dat hij gelooft in God. But you know, at the same time, just consider that when we read in verse 25 of Abraham's rebuke of Abimelech, because of the well of water that Abimelech's servants had violently stolen. En het is opmerkelijk, in vers 25 lezen we dan, maar Abraham maakte Abimelech een verwijt over een waterput die de knechten van Abimelech zich hadden toegeëigend. Abimelech responds in verse 26, I know not who has done this thing, neither did you tell me, neither yet heard I of it but today. En de respons van Abimelech is ook weer opmerkelijk. Dat lezen we in vers 26. Daarop zeide Abimelech, ik weet niet wie het gedaan heeft. Ook hebt gij het mij niet meegedeeld. En ik heb het ook niet vernomen voor vandaag. And of course, there could be an innocent protestation of innocence. En natuurlijk kan dat zo waar zijn. En is het dus een onschuldig hoe hij dat zich hier verdedigt. You know, you get the sense that he's protesting awfully verbosely. If you really didn't have anything to say other than I haven't any idea what you're talking about. Maar je kan natuurlijk ook jezelf afvragen waarom zo'n zin van dat hij zegt van goh, ik weet gewoon helemaal niet waar je het over hebt. And so once again we consider Abimelech as someone who has a connection with God, who discerns that Abraham is a man of God, who, on the face of it, certainly recoils from anything that would be unethical or immoral. But... Zo, op de ene hand kunnen we zeggen dus dat Abimelech iemand is die God een beetje kent. En Abraham ook ziet als een man van God. En dat het dus toch een goede man is met goede intenties. It is of profound irony that almost the same story that took place in Genesis chapter 20 between Abimelech and Abraham and Sarah takes place in Genesis chapter 26 with an Abimelech. Likely this is a title for all the kings of Gerar, not the same Abimelech
as in the time of Abraham, perhaps his son, and Isaac and Rebekah. Maar het is wel ironisch dat Abimelech ook weer beschreven wordt in hoofdstuk 26 van Genesis. Maar dan gaat het niet over Abraham en Sarah, maar dan gaat het over Isaac en Rebekka. En ja, maar dat hoeft natuurlijk niet dezelfde Abimelech te zijn. Het kan ook zijn zoon zijn geweest. En dat alle koningen van Gerar Abimelech heten. First of all, in considering the moral progress and the growth that has taken place in the interim, we consider that in verse 7, we read, the men of the place asked him of his wife, and he said, she is my sister, for he feared to say, my wife, lest the men of the place should kill me for Rebekah, because she is fair. En Genesis 26, vers 7 lezen we dan, toen de mannen van die plaats hem naar zijn vrouw vroegen, zeide hij, zij is mijn zuster, want hij durfde niet te zeggen, zij is mijn vrouw, want hij dacht, de mannen van die plaats mochten mij anders eens doden om Rebekah. In other words, Isaac's assessment of the level of morality in Gerar is basically the same as was that of his father. Dus als dit inderdaad de zoon is van Abimelech, dan is hij moreel gezien hetzelfde als zijn vader, want hij doet ook hetzelfde. And we might note further what happens in the continuation of the narrative. That is, initially, the response of this Abimelech is to ensure that Isaac and Rebekah should be amply protected, that anyone who touches this man or his wife shall surely be put to death. En de reactie van deze Abimelech is ongeveer ook hetzelfde, dat hij dan inderdaad juist opkomt voor Isaac en Rebekka, en dat hij ook zegt, iedereen die maar een vinger uitsteekt, die zal zwaar worden gestraft als ze deze mensen zouden aanraken. But in continuation, we read that as Isaac grew great, the Philistines envied him. Sliga, can you repeat? That as Isaac grew great, we read that the Philistines envied him in verse 14. They were jealous of him. Ah, thank you. Maar wij zien ook verder in het vervolg van het hoofdstuk dat als Isaac juist heel erg groeit en heel rijk wordt, dat de Filistijnen erg jaloers worden op zijn omstandigheden. And recalling the problems that Abraham had with digging a well that the Philistines stole. Here we read in verse 15 of the Philistines filling in, stopping up the well that Isaac had attempted to redig, that Abraham had dug before him. En in vers 15 lezen we van hoofdstuk 26 van Genesis. Al de putten nu die de knechten van zijn vader in de dagen van zijn vader Abraham gegraven hadden, hadden de Filistijnen dichtgestopt en met aarde gevuld. En in vers 16, that the same Abimelech tells Isaac, go from us, go away. En dan zegt Abimelech in vers 16, tot Isaac, ga van ons heen, want gij zijt veel machtiger geworden dan wij. What continues to be ironic in the story is once again we read of Abimelech coming to Isaac even after he sent him away to make a covenant with him. En dat is ook wel ironisch wat hier gebeurt, want we hebben dat eerder ook gelezen. Abimelech werd ook, die stuurde Abraham juist ook weg en later zoekt hij hem weer op om een verbond met hem te sluiten. And once again the realization, as he expresses it in verse 28, we saw plainly that God was with you. En ook dat wordt herhaald hier in vers 28, dat deze Abimelech ook heen gaat en zegt van ja, we zien dat de Heere met u is. But that appreciation, that knowledge of God and the realization that Isaac, like his father, is a godly man, still doesn't change the reality. They sent him away. They didn't want him to be among them.
En net zoals inderdaad met Abraham werd weggezonden, ze wilden wel een verbond met hem sluiten. Dat gebeurde dus hetzelfde met Isaac. Abimelech wilde ook een verbond sluiten met Isaac. En ze erkenden dat de Heere bij hen was. Dat die hen ook, Isaac en Abraham, had gezegend en talrijk heeft gemaakt. Maar ze willen dus niet samen met hem zijn. Ze zenden ze in beide gevallen weg. I feel compelled to share with you a general observation regarding the Philistines. En ik wil een algemeen beeld met jullie delen in zaken de Filistijnen. I remember a number of years ago reading of an archaeological dig in the areas of the Philistines and the realization that they had a very cultivated culture. En we hebben het jaren terug eens behandeld. Er is ook een tijd terug, dat is dus ook een jaar geleden, zijn er archeologische opgravingen gedaan in het gebied van de Filistijnen. En daar werd ook gezegd dat het een hoogstaande beschaving is geweest met heel veel agrarisch leven. And the article that was recounting the artistic sophistication of Philistine culture noted that it flies in the face, so the author wrote, of the impression that we have from the Bible of the Philistines being primitive. En in dat artikel werd juist benoemd dat de Filistijnen een erg ontwikkeld volk was. En ze gingen dus een beetje in dat artikel tegen de Bijbel in, omdat de Bijbel juist een heel ander beeld van de Filistijnen laat zien. In point of fact, we have no indication whatsoever in the Bible that the Philistines were primitive. Maar in dat artikel werd daar dus inderdaad tegen de Bijbel geageerd. Maar het is niet zo inderdaad. Het was dus niet correct. Want in de Bijbel wordt eigenlijk niet genoemd dat de Filistijnen een primitief volk zouden zijn. Dat wordt nergens genoemd. On the contrary, in the passages we just discussed, the Philistines emerge as a socially organized set of city-states. A society that, moreover, showed a sophistication in its standards of ethics and morality. En eigenlijk kunnen wij juist concluderen, en dat we het net gelezen hebben, dat de Filistijnen een sociale sterk volk was, ook met sterke steden. Ze hadden een cultuur en een structuur, maar ook dat ze ethisch en moralistisch toch wel hoogstaand waren. Het deed er wel toe. Ze waren zeker niet primitief. We'll note shortly, another few minutes, the technological sophistication of Philistine society. Maar ook, en dat zullen we zo nog wel even behandelen, ook de technisch gezien, waren de Filistijnen een ontwikkeld volk. Yeah, but they still might be suspect of killing somebody when it would be convenient for them to do so. Maar toch ook waren ze natuurlijk wel van, ze hadden wel intenties om iemand om te kunnen brengen als dat hun beter uitkwam. That has nothing to do with being primitive. Dat heeft ook niks te maken met primitiviteit. It has to do with moral choice. Dat heeft juist te maken met morele keuzes. We can appreciate that very well. Nowadays as well. En ook vandaag de dag zien wij juist morele keuzes, dat die er juist toe doen. Often it is the most technologically sophisticated who is the most morally bankrupt. We zien juist ook dat juist de beschavingen en de volkeren die technisch heel erg onderlegd zijn en hoogstaand zijn in onze gedachten, moreel gezien bijna bankroet zijn. A bankruptcy that does not have anything at all to do with primitivity or lack of sophistication. On the contrary. Dus technisch gezien kun je heel hoogstaand zijn, maar moreel gezien kun je juist heel weinig en heel laag zijn. Dat heeft eigenlijk niks met elkaar te maken. Het staat eigenlijk helemaal totaal los van elkaar. I feel compelled to emphasize at this stage, let's move on from the period of the patriarchs, the long-term role of the Philistines in the development of the Jewish Commonwealth. The state of Israel in the first temple period and before it.
We gaan nu kijken, we gaan van de tijd van de aartsvaders verder naar de tijd van de eerste tempelperiode. En ook daarin zien we nog steeds, en daarvoor zien we nog steeds dat de Filistijnen heel veel invloed hadden en worden besproken in de Bijbel. Consider first the emphasis that we read in Exodus chapter 23 when God dictates the boundaries of the promised land and specifically speaks of them extending to the sea of the Philistines, the Mediterranean. En in Genesis 23 lezen we waar God tegen Abraham heel duidelijk zegt de grenzen van Israël zoals die zullen zijn. En ook dat de ene grens juist de Middellandse Zee zal zijn. Now in Exodus chapter 23 we also read in particular in verses 29 and 30 that God is not going to be driving out all of the indigenous inhabitants of the land, even though they deserve it because of their moral bankruptcy. He won't drive them out all at once because the result would be a desolate land that would end up filled with wild animals. En we zien dan ook hoe God dan inderdaad ook zegt als hij het land zeg maar toebedeelt aan Abraham, wat dan de grote zal zijn van Israël. Hij zegt ook inderdaad dat hij de volkeren die daarin zijn niet zal vernietigen of verdrijven. Want anders zal er een verlaten land achterblijven. En dat is ook niet goed voor het land zelf niet. In Joshua chapter 13, when we read in practice, concretely, of the nations who had not been driven out by Israel, we read of the Philistines. In Joshua chapter 13, in verse 3, the five lords of the Philistines, the Gazite, the Ashdodite, the Ashkelonite, the Gittite, the Ekronite, and the Avim. En in Joshua 13 lezen we ook van een hele verzameling van volkeren die dus inderdaad niet werden veroverd of weggedreven door het volk van Israël. En daar zijn ook de Filistijnen bij. En verder wordt daar nog behoord, ook even zien, wat wordt er nog verder opgeschreven. Er worden verschillende volkeren genoemd in dit hoofdstuk. Ekron, Abiten, die niet zijn vernietigd of verdreven door het volk van Israël. The five lords of the Philistines, yes? Ja, en dat zijn dus de vijf koningen van de Filistijnen die daar worden genoemd. Okay, now, in the book of Joshua, again, for all appearances, the reason that these nations are still there is in fulfillment of indeed what God said in Exodus chapter 23. So the land would not be excessively desolate. En de reden waarom deze volkeren en deze koningen daar zijn, is hetzelfde wat beschreven wordt, en dan moet ik me even corrigeren, was in Exodus 23, het hoofdstuk Exodus 23, waarin God dan zegt, ik zal niet alles in één keer voor u verdrijven, want anders blijft er een desolaat land achter. All that changes at the beginning of the book of Judges. Maar het verandert in het begin van het boek van Richteren. In the Judges chapter 3, in verse 3, we read again of the Philistines among the various nations that had not been driven out by Israel. In Richteren 3 vers 3 lezen we weer over de Filistijnen, ook de vijf stadsvorsten der Filistijnen worden genoemd, die dus inderdaad nog steeds in het land zijn en niet zijn verdreven. But this time they're there in order to test Israel by them. To test whether they would hearken to the commandments of God. Maar hier is het dus veranderd ten opzichte van wat God had gezegd in Exodus 23. Want hier worden ze meer door de Filistijnen als test. Ze zijn meer een test voor het volk Israël, als ze God zullen gehoorzamen of niet. In other words, the Philistines now have a new job to do, which is to be a whip in God's hands.
Interesting Israel. Ja, dus hier hebben de Filistijnen eigenlijk zeg maar een nieuwe rol gekregen in het heilsplan van God. Om de Israëlieten te testen in hun gehoorzaamheid. Dus ze zijn zeg maar een roede waarmee ze het volk Israël kunnen slaan. Wat door God wordt toegelaten, of niet. In the book of Judges, we read about them most prominently in chapter 13. When at the beginning of the chapter, we read... The people of Israel again did that which was evil in the sight of God, and God delivered them into the hand of the Philistines for 40 years. En ook in Richteren, hoofdstuk 13 of 30? Judges chapter 13. In hoofdstuk 13 wordt dan ook inderdaad beschreven dat Israël wordt overgegeven onder de Filistijnen, zeg maar, en dat ze het zwaar hebben. En dat komt omdat het volk Israël ongehoorzaam is. 40 years of subjugation to the Philistines. Voor 40 jaar zullen zij te lijden hebben van het volk der Israël, van het volk der Filistijnen. This, of course, is the background for the story of Samson, who fights the Philistines. En dit is de achtergrond, dat wordt ook gezegd aan hoofdstuk 13 aan het begin, dat 40 jaar Filistijnen het Israëlieten erg zwaar hebben gemaakt en dan laat God Samson geboren worden. But of course it doesn't end in the time of the judges. And the Philistines remain a central presence as an adversary for Israel once the monarchy begins. We read in the first book of Samuel, in chapter 13, of the battle with the Philistines. Maar ook aan het begin van het koningschap, wanneer Israël een koning krijgt, zijn de Filistijnen nog steeds van de partij. En dat lezen we onder andere in 1 Samuel hoofdstuk 13. And indeed, speaking of the technological sophistication of the Philistines, we read in verse 19, there was no smith found throughout all the land of Israel. For the Philistines said, lest the Hebrews make them swords or spears. Dus, en dan zien we dus ook in hoofdstuk 13, vers 19 van 1 Samuel, iets lezen over de technische hoogstand van de Filistijnen. Een smid was er niet te vinden in het gehele land van Israël, want de Filistijnen hadden gezegd, de Hebreeuwen mogen zich geen zwaarden of speren maken. Dus onder de heerschappij van de Filistijnen hadden zij ervoor gezorgd dat de Israëlieten, de Hebreeuwen, zich niet mochten ontwikkelen op dat gebied. That is, I feel compelled to stress here. You know, when we consider the context in which the Bible is developing, in which God reveals himself to Israel and the world, there is a crucially important technological threshold that has just been crossed. En daarom wil ik er even bij stilstaan hoe God zich openbaart aan zijn eigen volk Israël, aan de volkeren, dat daar ook iets kan worden gezegd wat met technisch een techniek te maken zou kunnen hebben. We may think nowadays that the development of the internet is a crucial new beginning for human civilization, and on some plane it is, but the Iron Age was a much, much more crucial beginning. Want wij kunnen nu wel het bedenken dat wij hebben nu internet en dat dat eigenlijk de uitvinding is die ons op een hoger niveau nog plaatst, zeg maar, als mensheid zijnde. En dat dat echt een hele omkeer heeft gebracht tijdens deze generatie. Maar dat is eigenlijk niet waar. Juist in het ijzertijdperk, zeg maar, wat er toen gebeurde, is eigenlijk van veel en veel belangrijker en grotere impact geweest voor de mensheid dan nu de uitvinding van het internet. Philistia was a technologically advanced Iron Age civilization. De Filistijnen, want dat lezen we ook verder in het hoofdstuk, de Israëlieten moesten naar de Filistijnen gaan om alles te maken, een seis en een ploegschaar en een bijl en een sikkel. Want zij konden dat wel. Zij hadden de techniek. Zij waren dus technisch gezien een hoogstaand volk in die tijd.
And again, returning to the first book of Samuel in chapter 13, we read in verse 22 that in all of Israel, only Saul and his son Jonathan were armed with sword and spear. En dan gaan we even verder met vers 22 van dit hoofdstuk 13. En daar wordt beschreven dat alleen bij Saul en bij Jonathan een zwaard werd gevonden en een speer. Alleen bij hun twee, in die tijd. Again, Philistine society was very advanced. But consider the emergent message here. Who has the technological advances and who is coming in the name of the Spirit? Dus hier zien we inderdaad het verschil, hoe God zich openbaart naar het volk Israël toe en naar de wereld toe. De Filistijnen op dat gebied waren technisch een ontwikkeld en hoogstaand volk. Dus dat is belangrijk. Maar het volk Israël had dus eigenlijk helemaal niks. Alleen Saul en Jonathan hadden een zwaard en een spier. Maar zij kwamen wel met een geestelijk ander principe en met de Heere God zelf. Undoubtedly the most vivid description of that contrast emerges in the first book of Samuel, chapter 17, when we read of David's confrontation with Goliath. En verder in 1 Samuel hoofdstuk 17 lezen wij ook het extreme waarin dit wordt uitgedrukt, zeg maar, in de strijd tussen Goliath en David. Dat is wel heel ultiem natuurlijk. And of course, the crucial words that David expresses in chapter 17, verse 45, "You come to me with a sword and a spear and a javelin, but I come to you in the name of the God of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have taunted." Het verschil tussen de Filistijnen en Israël, dat spreekt David heel goed uit in vers 45 van hoofdstuk 17. Maar David zeide tot de Filistijn: "Gij treedt mij tegemoet met zwaard en speer en werpspies, maar ik treed u tegemoet in de naam van de Heere der Heerscharen, de God der slagorden van Israël, die gij getart hebt." In vers 46, "This day will God deliver you into my hand, that all the earth may know that there is a God in Israel." En in vers 46, "Deze dag zal de Heere u in mijn hand macht overgeven en ik zal u verslaan. Op deze dag zal het lijken en dan zal het, wat dat is dan een gevolg, opdat de gehele aarde weten dat Israël een God heeft." Verse 47, "That all this assembly may know that God saves not with sword and spear, for the battle is God's and he will give you into our hand." Want, en dat lezen we in 47, "En deze gehele menigte weten dat de Heere niet verlost door zwaard en spier, want de strijd is des Heeren en hij geeft u in onze macht." And this, after all, most essentially, is the weapon wielded by David in his battle against Goliath and the battle of Israel against Philistia. En dit is dus inderdaad hoe dan later David Goliath verslaat. Het verschil in het zwaard en de slinger, zeg maar. Dat is natuurlijk een groot verschil. En ook in latere tijden zal dit dus altijd een verschil zijn tussen Israël en de Filistijnen. Small wonder that in the second book of Samuel, in chapter 5, when Israel anoints David, first thing in chapter 5, verse 17, "And when the Philistines heard that David was anointed king over Israel, all the Philistines went up to seek David." Maar we lezen even iets anders in 2 Samuel hoofdstuk 5. Als David net is gezalfd tot koning, "Toen de Filistijnen hoorden dat men David tot koning over Israël gezalfd had, trokken alle Filistijnen op om zich van David meester te maken." And indeed, as we already noted, the Philistines continue to be a threat and a challenge for the entire period of the First Commonwealth. En dit gaat eigenlijk zo door dat de Filistijnen altijd een uitdaging
maar ook een bedreiging zijn geweest voor het volk van Israël. The conflict, as we've already seen, in the times of wicked kings, the whip in God's hand. In the time of righteous kings, victory. En dit conflict is eigenlijk, dat gaat steeds verder. In de tijd van rechtvaardige koningen, dan hadden ze de overhand op de Filistijnen. In de tijd van onrechtvaardige en goddeloze koningen kregen de Filistijnen de overmacht over Israël of over Juda. En zo gebruikte God de Filistijnen als een werktuig, zeg maar, om een roede om mee te slaan. And perhaps that is the most crucial observation for us to make with respect to the role of the Philistines. En dat is misschien wel het opmerkelijke conclusie die kunnen we zetten wat betreft de Filistijnen. Consider the imagery. When David is anointed king, it is the Philistines who come against him first. Want het is opmerkelijk als de Filistijnen horen dat David tot koning is gezalfd, dan komen ze het eerst op hem af. And for the duration of the Davidic dynasty in the first Commonwealth period, the Philistines are there constantly to do battle. En we lezen juist ook in de eerste periode van het koningschap, de Filistijnen zijn er steeds om het volk Israël tot oorlog te verleiden. And indeed, it is in that context that we read the prophecies of ultimate destruction. Voor Philistia. En in dit licht mogen wij juist de uitspraak en de profetie die over Philistia is uitgesproken in Jesaja, zo mogen we deze begrijpen en verstaan. Except maybe not quite ultimate destruction, but we'll return to that point after we speak about Moab a little bit. Misschien niet de totale vernietiging zullen we dan begrijpen, maar daar komen we straks nog even op terug als we Moab hebben besproken. Now, when we consider in contrast the role of Moab, of course, on the one hand, Moab was not a good friend of us from the beginning either. Want we gaan nu even kijken naar het contrast over het volk van Moab. En ook vanaf het begin is Moab nooit een goede vriend van ons geweest. Coming ironically from the seed of Lot, as we've discussed elsewhere. En hij is een afstammeling van Lot, zoals we eerder hebben besproken. We read in Deuteronomy chapter 2, in retrospect, that as Israel is journeying through the wilderness, God instructs Israel to not get into a battle with Moab or Ammon, its cousin people, because they have their designated heritage, their inheritance, as the children of Lot. En in Deuteronomium 2, dan zien we hoe God tot het volk Israël, wat uit Egypte is getrokken, en richting het gebied van Moab en van Ammon trekt, dat God dan zegt van, u mag niet door dit gebied trekken, want het is aan Moab en Ammon, dat zijn neven van u. Hè? Ze zijn vanuit Lot geboren. En daarom wordt het volk niet toegestaan om door hun gebieden te reizen en ze tot oorlog te brengen met elkaar. We read this in retrospect again in Deuteronomy chapter 2. It is all the more significant when we consider this, that in Numbers from chapter 22 and on, we read of the mission of Balak, king of Moab, to vanquish Israel, specifically to hire Balaam to curse Israel. En in Deuteronomium 22 lezen we dan weer wat verder over Moab. En daar lezen we over Bileam, dat die ten wordt opgehaald, zeg maar, door de koning om het volk van Israël te vervloeken. But the strategy of Moab is more complex than merely hiring Balaam to curse the nation. Maar de strategie die achter dit alles zit van Moab om Balaam op te laten roepen om het volk te vervloeken is veel dieper. Emergent in Numbers chapter 25 is their additional agenda of corrupting Israel.
Want in Numeri 25 wordt eigenlijk beschreven wat er precies achter zit. Ze willen Israël corrupt laten worden. Dat is de bedoeling eigenlijk van Moab. And so we read at the beginning of Numbers chapter 25, and Israel abode in Shittim, and the people began to commit harlotry with the daughters of Moab. Numeri 25, het eerste vers, lezen we dan. Terwijl Israël in Shittim verbleef, begon het volk ontucht te plegen met de dochters van Moab. And it gets considerably worse. They called the people unto the sacrifices of their gods, and the people did eat and bowed down to their gods. En het wordt nog erger, want dat lezen we in 2. Deze genodigen het volk tot slachtoffers van haar goden, en het volk at daarvan en boog ze neer voor haar goden. And Israel joined himself unto the Baal of Peor, idolatry. And the anger of God was kindled against Israel. And what results is a devastating plague. Toen Israël zich aan Baal Peor gekoppeld had, dus dat is overspel, ontbrandde de toorn des Heeren tegen Israël. En dan komt er een hele erge plaag over Israël als gevolg hiervan. In the attempt by Balak to have Israel cursed, he failed. Unfortunately, in his attempt to corrupt Israel, he succeeds. Dus Balak bereikt niks in het vervloeken van het volk Israël. Dat hebben we kunnen lezen. Maar Balak slaagt er juist wel in om het volk corrupt te laten worden ten opzichte van God. Daar heeft hij succes in gebracht. And implicitly by consequence, we read in Deuteronomy chapter 23 the extraordinary severity that is meted out for all time regarding Moab and their cousins Ammon. In Deuteronomy 23 vers 3 lezen we de straf die volgt. De Heere God zegt dan: een Ammoniet of Moabiet zal niet in de gemeente des Heeren komen. Okay, right. So that Moab and Ammon will never become part of the assembly of God. Yes, amen. And okay. But when we consider what is particularly striking in the verses that describe this prohibition, and we've noted this elsewhere, is that by contrast, Edom and Egypt, after three generations, become part of the assembly of God. En het is opmerkelijk wat er wordt beschreven over Edom en over Egypte, dat zij na drie generaties ze kunnen toetreden tot de gemeente van God. Now, in practice, I must share with you the prohibition on these nations becoming part of the assembly of God we regard today as impracticable. En praktisch gezien lijkt het ons in deze dagen onmogelijk. Wat ik net las, trouwens, dat staat in hoofdstuk vers 7 en 8, dat een Edomiet en een Egyptenaar na het derde geslacht mogen komen in de gemeente van de Heer. Maar praktisch gezien lijkt ons dat heden te dagen onmogelijk. Ever since Sennacherib, Sancheriv, swept through this area and displaced nations, we no longer regard Ammon, Moab, or any other nation as still recognizable as any kind of genealogical continuity. Want zoals we weten in de geschiedenis is ook Ammon, Moab, die gebieden en ook Edom zijn eigenlijk totaal onherkenbaar. En ook de mensen die daar ooit hebben geleefd, die zijn opgegaan in de volkeren. Ze zijn toen de tijd in de geschiedenis zo vernietigd en verslagen dat je ze heden te dagen niet zou kunnen herkennen. Still and all, even if we do indeed regard the fate of Ammon and Moab no longer subject to this divine commandment, is a crucially important lesson that we learn from it. En juist omdat wij dit onderwerp ook vanavond hebben besproken, dat
Moab en de Filistijnen, zeg maar, totaal worden vernietigd. Daarom is het voor ons belangrijk om dat ook ter harte te nemen. The Egyptians, need I point out, threw the baby boys into the Nile, drowned them. De Egyptenaren maakten zich schuldig aan dat de eerstgeborenen van Israël werden vernietigd door dat ze in de Nijl moesten worden gegooid. The Moabites corrupted Israel. De Moabieten maakten het volk van Israël corrupt ten opzichte van God. Who's worse? Wie is er erger dan? When one corrupts another human being, in our tradition, that's worse than killing him. In onze overlevering is het dus zo, inderdaad, als je iemand wegtrekt bij de Heere God, of corrupt maakt ten opzichte van de Heere God, is dat een veel zwaardere misdaad dan dat je iemand zou vermoorden. Killing is a terrible crime, but it drives a person only out of this world. En een moord plegen is natuurlijk heel erg. En dat heeft tot gevolg dat je iemand verwijdert uit dit leven. Corrupting a person drives him out of the next world as well. Maar als je iemand corrupt maakt ten opzichte van de Heere God, maak je iemand ook, verwijder je iemand, of verhinder je iemand om ook in het volgende leven een this andere world, plaats. This world, how much is it? 70 years, 80 years, 120 years. The next world is forever. Deze wereld is maar tijdelijk, dit leven. Dit is maar voor 70, 80 jaar. Maar het volgende leven, dat is juist cruciaal. Dat doet het toe waar je dan bent, zeg maar. Waar je dan verblijft. En dat is ook een eeuwige toestand. Now, our conflict with Moab certainly doesn't end in the wilderness, in the journey to the land of Israel. Because in the book of Judges, Moab also figures prominently as one of Israel's enemies. En ook onze confrontatie, zoals in Deuteronomium wordt besproken, was niet het einde van ons conflict met Moab, want ook in het boek van Richteren komt het volk van Moab nog weer naar voren. In Judges chapter 3, in verse 12, we read, the people of Israel again did that which was evil in the sight of God, and God strengthened Eglon, the king of Moab, against Israel. And in verse 14 we read, they served Eglon, the king of Moab, 18 years. We lezen in Richteren 3 vers 12, maar de Israëlieten deden opnieuw wat kwaad is in de ogen des Heeren. Toen maakte de Heeren Eglon, de koning van Moab, sterk tegen Israël. En het vervolg was dat ze dus 12 of 18 jaar moesten de Israëlieten Eglon dienen. En dat lezen we in vers 14. And you know, simultaneously, when we consider all the narratives that we read with respect to Moab, there's an additional dimension that undoubtedly needs to be stressed. En in alles wat we hebben gelezen, moeten we toch een opmerking plaatsen ten opzichte van Moab. We don't have time to discuss this at length. Indeed, we've discussed it elsewhere, but of course, it is a daughter of Moab, Ruth, who becomes great-grandmother of King David, and ultimately of the Messiah. En dat is iets, we gaan er nu niet te diep op in. We hebben het anders ook wel eens besproken, maar dat is opmerkelijk natuurlijk. Dat Rut, een Moabitische, toch inderdaad in de gemeente van het Heer komt. En ze wordt zelfs een voorouder van de koning David. En in dat zelfs een voorouder voor de Messias. If you ask, how could Ruth altogether become part of the Assembly of God, considering that she hails from Moab? Well, my response is, we discussed this at greater length in a session some time ago on Genesis chapter 19. En als je dan afvraagt, waarom kan Ruth dan wel inderdaad toetreden als een afstammeling van Moab? We hebben dat eerder besproken en dat is al een tijdje terug toen we Genesis 19 bespraken. Then if you ask, how did she earn becoming the great-grandmother of King David? My response is, just look at the book of Ruth.
En als je inderdaad wil weten hoe het zo heeft kunnen komen, waarom zij juist die ereplaats mocht innemen om een voorouder te zijn van koning David, lees het boek van Rut. Moab and Ammon are indicted for their failure to do acts of kindness. The book of Ruth and Ruth herself are all about acts of kindness. Moab en Ammon die laten zich vooral kennen in hun gebrek aan vriendelijkheid en goedheid. En als je het boek van Rut leest, dan is dat juist een en al lieflijkheid en goedheid wat daarin wordt beschreven. The nation, as a nation, is still a problem. De natie heeft als natie nog steeds een probleem. And yet simultaneously, perhaps one of the most important messages that we learn from Moab is it's all about the choices that we make. En juist door de les die wij ook hebben geleerd van Moab, is het voor ons dus ook inderdaad heel erg belangrijk om te harte te nemen. Het gaat erom om welke keuzes we maken. In our tradition, when we read about all of the many altars that Balak is building in order to set the groundwork for Bilam to curse Israel in Numbers chapter 23. Want als wij gaan lezen inderdaad hoeveel altaren Balak heeft gemaakt om Bilam inderdaad te kunnen om te voorzien in Bilam, zodat hij het volk inderdaad kon vervloeken. Ironically, we say, well, he was just trying to protect his people. He gets rewarded for that by having a descendant, Ruth, who becomes the ancestor of King David and the Messiah. En in onze overlevering en in onze traditie wordt gezegd dat Balak juist omdat hij zijn eigen volk wilde beschermen tegen de Israëlieten, dat is op zich een goede intentie. En van daaruit kun je dan zeggen dat het hem gegeven is, of het volk van Moab gegeven is, om Rut voor te laten komen. En ook in de geslachtslijn van koning David terug te laten komen. We mentioned a couple of minutes ago in Judges chapter 3, Eglon, the oppressor, the king of Moab. We hebben net opgerecht dat gezegd dat in Richteren 3 wordt dus Eglon genoemd, de heerser van Moab. The ruse that Ehud ben Gera uses in order to murder Eglon is in private counsel. He says he has a word of God to convey to him, and Eglon stands up out of respect to God, and Ehud stabs him to death on the spot. En wij hebben, dat kunnen we verder lezen ook in het boek van Richteren, dat Eglon die wordt dus vermoord in zijn kamer, dus niet in het algemeen tijdens een strijd, door Ehud. En Ehud komt aan de kamer binnen en zegt van, ik heb een woord van God voor u. En Eglon die staat dan op als respect voor die godspraak die hem te horen wordt gebracht door Ehud. Dat verwacht hij tenminste. On the one hand, again, we appreciate that Eglon and Moab generally are a whip in God's hand to chastise Israel for their sins. Dus aan de ene kant is het inderdaad zo dat Eglon en Moab worden gebruikt als een roede in Gods hand om Israël juist te slaan voor hun zonden. And on the other hand, for Eglon himself, the last thing he did before he was murdered was he stood up out of respect for God. En het laatste wat Eglon deed, is juist voordat hij werd vermoord, dat hij opstond om de godspraak te horen die Ehud hem kwam brengen. And so, Eglon, likewise, in our tradition, merits being an ancestor of Ruth, who becomes, in turn, great-grandmother of King David, an ancestor of the Messiah. En dat maakt het, juist omdat Eglon dus opstond in de veronderstelling een godspraak te ontvangen. Dat respect voor God, wat daarin door
klinkt, dat maakt ook dat hij inderdaad ook in die geslachtslijn voortkomt, waaruit Rut voortkomt en wat de grootmoeder kan zijn van koning David. Note the irony here. We're speaking of Philistia and Moab. The Philistines, the first people to go to battle against the newly anointed King David, and on an ongoing basis, maintain that enmity against the Davidic dynasty. En ironisch ligt er ook wel iets te leren in dit verhaal, want de Filistijnen staan gelijk op om David te verslaan als ze horen dat David koning is gezalfd. En Moab? Well, Moab also were certainly not our friends. Simultaneously, Moab gave us Ruth and the Davidic dynasty itself. En zoals de Filistijnen dus opstaan om juist het koninkrijk, zeg maar, van David te vernietigen. Het is heel ironisch dat juist de Moabieten er hebben voor gezorgd dat David kon worden geboren worden en zo die het koningschap kon aanvaarden en dat dat dus een, heeft bestaan en dat daaruit het Messias kan voortkomen. So, Philistia and Moab make an interesting pair here. Dus de Filistijnen en Moab hebben een, ja, zijn een interessante paar samen. On the one hand, as nations themselves, they were Israel's enemies. Als naties zelf zijn ze vijanden van Israël. Not only Israel's enemies. En niet alleen waren ze vijanden van Israël trouwens. Again, we consider in the case of the Philistines, the moral code that enabled killing a man in order to seize his wife. Maar het is ook zo dat de morele waarden van beide volkeren, ja, toch wel te sprake zijn geweest, omdat de Filistijnen bijvoorbeeld misschien de gewoonte hadden om een echtgenoot te doden om zo in het bezit van een vrouw te kunnen komen. In the case of Moab, in order to corrupt their enemies, they were prepared to send their daughters into harlotry, to corrupt them simply in order to corrupt another. En ook de intentie van Moab waren natuurlijk heel erg vals, want zij stuurden hun dochters op Israël af om ze zo tot corruptie ten opzichte van God te brengen. En zodat ze overspel zouden plegen ten opzichte van God. Dus beide volkeren hebben heel wat Israël aangedaan. They both have indeed earned their punishments. En dat maakt dus dat ze beiden als natie gestraft worden voor wat ze hebben gedaan. And indeed, we could well consider here the words of Isaiah in chapter 11. In describing, well, is it describing King Hezekiah or is it describing the Messiah? On some plane, it's describing both. En als we dan even terugkijken naar Isaiah 11, dan zien we daar een beschrijving staan van de Messias en het Vrederijk. En wordt dan daarin besproken? En het is een beeldspraak van sowieso van koning Hezekiah, maar het is ook een beeldspraak over de Messias en zijn koninkrijk. We read in chapter 11, in verse 14, of the redeemed nation, they shall fly down upon the shoulder of the Philistines on the west. Together shall they spoil the children of the east. They shall put forth their hand upon Edom and Moab, and the children of Ammon shall obey them. En wat lezen we dan in vers 14 van hoofdstuk 11 van Jesaja? Westwaarts zullen zij de Filistijnen op de schouder vliegen. Samen zullen zij de stammen van het oosten plunderen. Naar Edom en Moab zullen zij hun hand uitstrekken. En de Ammonieten zullen hun onderhorig zijn. But you know, that description, on the one hand of the nation of Israel conquering and subordinating both Philistia and Moab,
is a punishment that they have earned. Dus inderdaad, Israël zal dus de Filistijnen en Moab een straf toebrengen die hun ook toekomt, die zij zelf hebben verdiend. And yet simultaneously, there's also an additional dimension. Maar er zit nog een verschillende dimensie in. And this necessarily brings us back to the verse that we noted in chapter 15, verse 5, my heart cries out for Moab. The prophet warns destruction. En dat brengt ons terug bij Jesaja hoofdstuk 15, vers 5, waar de profeet het uitschreeuwt als hij ziet hoe Moab wordt geslagen. You know, we read prophecies of lamentation and mourning in other contexts as well in the Bible. Want wij lezen ook in andere delen van de Bijbel, in andere verhalen over klaagliederen die worden beschreven over een volk wat vernietigd. For example, Ezekiel in chapter 27 and chapter 28 gives us a lamentation over the destruction of Tyre. Want bijvoorbeeld in Ezekiel 27, 28 wordt er een klaaglied aangeheven over de vernietiging van Tyrus. In Ezekiel chapter 32 we read his lamentation over Pharaoh, king of Egypt. En in hoofdstuk 32 van Ezekiel heft de profeet een klaaglied aan over de farao, de heerser van Egypte. Why the mourning for people who weren't even our friends and who indeed had well earned the punishment that was visited upon them? Waarom een klaaglied aanheffen voor een volk of volkeren die niet eens onze vrienden zijn en die een straf ondergaan die ze gewoon ook hebben verdiend? Of course, on the one hand, we could simply state because God is compassionate. En we kunnen natuurlijk aan de ene kant zeggen dat God erbarming heeft. As we read in Psalm 145, verse 9, God is good to all and his tender mercies are over all his works. Zoals we bijvoorbeeld in Psalm 145, vers 9 kunnen lezen, dat God barmhartigheid betoont aan al zijn werken. But on some plane, it's more than that. Maar aan de andere kant is het ook meer dan dit. It's realizing, after all, that every nation does have some role to play in revealing God's glory to the world. Want wij moeten ons ook realiseren dat elk volk een bepaalde rol heeft te volbrengen in het heilsplan van God. And indeed, I feel compelled to share with you in this regard another prophecy that we read regarding the trodding down of Moab that is perhaps especially edifying here, illuminating to us. En ik wil toch nog een gedeelte met jullie lezen over juist betreffende Moab, wat er echt toe doet, en om dit stukje nog wat beter te kunnen begrijpen. We read later on in Isaiah. In Isaiah chapter 25, verses 9 and 10. Another prophecy of destruction of Moab. Want we lezen in Jesaja hoofdstuk 25, vers 9 en 10 een andere profetie over Moab. In verse 9, it shall be said in that day, lo, this is our God for whom we waited, that he might save us. This is God for whom we waited. We will be glad and rejoice in his salvation. Dan lezen we in vers 9, en men zal ten dien dagen zeggen, zie, deze is onze God, van wie wij hoopten dat hij ons zou verlossen. Dit is de Heere op wie wij hoopten. Laten we juichen en ons verblijden over de verlossing die hij geeft. For in this mountain will the hand of God rest, and Moab shall be trodden down in his place, even as straw is trodden down in the dunghill. Vers 10. Want de hand des Heeren zal op deze plaats rusten, maar Moab zal op zijn plaats neergestampt worden, zoals stro neergestampt wordt in het water van een mestkuil. So indeed,
the trotting down of Moab is because his pride shall be humbled together with the cunning of his hands, as we read in verse 11. En dat lezen we in vers 11, dat Moab wordt dus neergestampt omdat hij hoogmoed. Hij was hoogmoedig, zeg maar. Zo zal God hem vernederen. Consider the imagery. Trotting down as one trods down straw in the dunghill. Maar het is een opmerkelijke beeldspraak als je ziet inderdaad dat stro wordt neergestampt in een mestkuil. Zo wordt Moab dus vernietigd. You know why you trod down straw in the dunghill? Want waarom zou je stro's neerstampen in een mestkuil? You do it in order to make building materials, to make bricks. Want waarom doe je dat? Het is dus een handeling met een bepaald doel. En wat is het doel als je stro gebruikt in een mestkuil? Je maakt daar stenen van. Het is de bedoeling om stenen daarvan te maken. Remember the role of the straw in the bricks that the Israelites had to make for the Egyptians when they were slaves there? Herinner je inderdaad hoe er is beschreven dat de Egyptenaren, dat de Israëlieten stro nodig hadden om stenen te bakken voor de steden van de Egyptenaren? Moab is being trodden because in its arrogance and pride it can't contribute to that final redeemed world in God. It needs to be trodden into the dunghill in order to become the building materials for a better world of the future. Dus de hoogmoed, de trots, de arrogantie van Moab moet worden vernietigd en neergestampt worden in de mestkuil, zodat zij kunnen worden gebruikt als bouwstenen voor een betere wereld. Ultimately, that will apply to both Moab and Philistia. En dat zal het uiteindelijke doel zijn van zowel de Filistijnen als van de Moabieten. Again, the Philistines are coming from a very different perspective. They're coming from a perspective of doing battle with David, doing battle with all the kings of David through up to the coming of the Messiah. Want de Filistijnen hebben altijd oorlog gevoerd ten tijde van de tijden van David, maar ook ten tijde van alle koningen die daarop volgden, hebben ze altijd oorlog gevoerd tegen Israël. En Moab? Maybe Moab is coming from a perspective of arrogance because they regard themselves as the ancestors of the Messiah. En misschien komen de Moabieten juist wel met een bepaalde hoogmoed en arrogantie, omdat zij juist dus hebben meegeholpen om de Messias voor te brengen. They both missed the point. Maar allebei hebben ze het punt wat ze moesten leren misgeslagen. They both, however, ultimately need to be redeemed. En allebei moeten ze in zekere zin verlost worden. And so we read, these are words that appear both in Psalm 60 and Psalm 108, and with them we'll conclude. Maar dat lezen we ook in Psalm 60 en Psalm 128, en daarmee zullen we afsluiten. Beginning in verse 8, God spoke in his holiness that I would exalt, that I would divide Shechem and mete out the valley of Sukkoth. Psalm 60 vers 8 lezen wij, God heeft gesproken in zijn heiligdom. Ik wil juichen, ik wil Shechem verdelen, het dal van Sukkot uitmeten. Gilad is mine and Manasseh is mine. Ephraim also is the defense of my head. Judah is my scepter. Mij behoort Gilead en mij behoort Manasseh. Ephraim is de schutzer van mijn hoofd en Juda is mijn heerserstaf. That's the contribution that's coming from Israel. But in verse 10, Moab is my washpot. Upon Edom do I cast my shoe. Philistia, join me. En dat is wat we net gelezen hebben. Dat is dus het perspectief vanaf Israël gesproken. Maar dan lezen we verder in vers 10. Moab is mijn wasbakken. Op Edom werp ik mijn schoen. Over Philistia juich ik. The burden of Philistia and Moab matters to us because it teaches us this message. Dus de godspraak over Moab en Philistia doet er ook toe ons toe, want het leert ons deze les.
in the end, it doesn't matter where you come from. Op het eind maakt het niet uit waar je wegkomt. It doesn't even matter what your attitude used to be. Het doet er zelfs niet toe wat je attitude ooit is geweest. It matters where you're going. Het maakt uit waar je naartoe gaat. Ultimately, it matters that you realize that everything that you did, everything that you're going to do, is going to be part of that vast drama unfolding in the world for the revealing of God's glory. En alles wat je doet, als je dat doet inderdaad met de intentie om God te verheerlijken in dit leven, dan is het goed. The burden is a heavy prophecy, because this is a heavy message to bear. Dit soort profetieën of godspraken zijn hele zware profetieën en godspraken. But this is the message that brings us all to truly connect with God's blessings. Maar dit soort boodschappen brengt ons wel veel meer en veel beter in connectie met Gods boodschappen. God bless you. God zegent jullie.